ontucht stoppen. It's not God help me. Het is niet van God help mij. And yet you have girlfriend. En toch heb je een vriendin. God help me. God help mij. And the film you do, man, pornography film is still in your drawer. En je pornografie kijken, die verslaving, dat is nog steeds daar in jouw laad. Oh God help me. Oh God help mij. And the sex toys that you bought from those satanic homes, satanic factories or satanic shops, is still right there by your bedside. You will continue to sin. Je zegt God help mij, maar nog steeds die seksuele speelgoedjes dat je hebt gekocht, die zijn nog steeds naast je bed daar. Je blijft doorgaan met die zonde. Until you throw those things away. Totdat je die dingen weggooit. You will never come out of it. Je zal nooit vandaar weggaan. Why will you be fornicating? Waarom moet jij die ontucht plegen? If that man will not marry you, then why don't you get away? Als die man niet met je trouwt, dan vertel hem om weg te gaan. 5 years is still fornicating with you. 5 jaar is hij nog steeds met jou ontucht And he's not talking plegen. about marrying you. En hij praat niet over trouwen met jou. And you run away. Dan ren je weg. God says fornication. God zegt ontucht. We take it to hell. Die neem je naar de hel. The next thing we see, De volgende punt dat we zien. here it says, Hier zegt hij. inordinate affection. It's talking about passion, ungodly passion. Hij praat hier over die hartstocht. Ongoddelijke hartstocht. You see people, Je ziet mensen. they can't control their passion. Zij kunnen hun passie niet controleren. It is so unfortunate. Het is jammer genoeg. Because everything for them Want alles voor hun. is just, they want to go for it. Want ze willen ervoor gaan. Evil desire. Dat is een duivels verlangen. We need to put those things away. Wij moeten die dingen gewoon wegzetten. Evil concupiscence. Kwade begeerte. That is the desire. Dat is die verlangen. That is controlled by the flesh. Die gecontroleerd wordt door het vlees. Listen, nothing is bad Niks is slecht. for you to get married. Voor jou om te gaan trouwen. But when you marry more than a woman, Maar wanneer je een vrouw trouwt. the next one that comes into your life De volgende die in jouw leven komt. is called evil desire. Dat wordt genoemd van een duivelse hartstocht. And God will deal with that. En God zal daarmee afrekenen. So for a Christian, Dus voor een we christen. need to put off these things. Wij moeten deze dingen weghalen van ons. Paul says, Paulus die zegt hier. you will do it. Je zal het doen. That's the problem with Christians. Dat is het probleem met christenen. Because we are not having the desire for God. We hebben het verlangen niet voor God. When you have your mind set Wanneer je je gedachten daarop gezet hebt. above, Op naar boven toe. you will see a lot of things about you will change. Je ziet dat er een heleboel dingen over jezelf verandert. The things that you loved before, De dingen waar je vroeger van hield. you find you're not happy with them anymore. Dan zie je dat je niet meer blij daarmee bent. You just have to, you don't want to be there. Je voelt gewoon van je wil It niet daar comes zijn. from inside. Het komt van binnenuit. It's so repulsive, you want to throw up. Het is zo vies eigenlijk, je wil gewoon overgeven. And your friend said, what is the matter with you? En je vriend zegt, wat is er nou met je? You used to love these things. Je hield ervan, You toch? said, no, that was before. Je zegt, ja, dat was voorheen. Now not anymore. Nu niet meer. And you begin to try to change them. En je begint hun te veranderen. They said, what is going on? Van, ja, wat is er nou? You know what is going on? Weet je wat er is? Your priorities have changed. Je prioriteiten die zijn veranderd. You are now a child of the living God. Je bent nu een kind van de levende Jezus. The blood of Jesus runs in your veins. Het bloed van Jezus die gaat door je aderen heen. The image of Jesus is seen in you. De beeltenis van Jezus is in jou. You love the things you didn't love before. Je houdt van de dingen waar je voorheen niet van In hield. first time, sometimes in your past life, I don't want to read the Bible. I don't believe the Bible. But now you are going for the Bible. You buy Bible, you buy commentary, you buy every kind of Bible. In de vroegere leven zeg maar, je wilt niet van Bijbel lezen. Je denkt van, wat is dat nou? Maar nu blijf je dus de Bijbel kopen, want je wil lezen en weten. It's because you have set your affection on things above. Het is vanwege dat je je bedenkingen hebt gezegd voor de dingen van boven. The things you don't like before. De dingen waar je vroeger niet van On hield. Sunday is day you go to play football and the day that you jog. But every Sunday you are preparing yourself as early as possible. You are happy, you are singing. I'm going to church. I'm going to the house of God. And you are early to church. Vroeger was je zeg maar bezig op de zondag moest je ook naar het voetballen gaan. Maar nu ben je iemand van nee, ik ben er eigenlijk voorbereiden om naar de kerk te komen. It's because you are tied up with things above. Het is vanwege dat je echt gebonden bent met de dingen van
van boven. Your spirit has come up alive. Jouw geest is in leven gekomen. Your soul is energized. Jouw ziel die is energie. Transformed by the word of God. Die is veranderd door het woord van God. Changed by prayers. Veranderd door gebed. And then the next thing we see. De volgende dat we zien. It says covetousness, which is idolatry. Dus hij zegt hier ontucht, hebzucht. And many Christians are idol worshippers. En vele mensen die doen afgoderij. And that's a very, very sad thing. En dat is een hele trieste zaak. You know, we can always come and say, I don't worship an idol. Je kan zeggen van ja, nee, ik doe niet aan afgoderij. You will condemn those who worship idols. Je zal diegenen bestraffen die dat wel doen. But little do you know that when you hold so tight to the things of the world, you're an idol worshipper. Maar jij wist niet dat als jij zo heel erg vasthoudt aan de dingen van de wereld, ben jij ook afgoderij aan het doen. What is idol worship? Wat is afgoderij? Anything you exalt above God. Alles wat je boven zet van God. It could be your job. Het kan je werk zijn. You hold on to it more than God. Je houdt eraan vast, meer dan dat je aan God vasthoudt. That's your God. Dat is je God. For some of us, it's money. Voor sommigen van ons is het When geld. it comes to money, Als het over geld gaat, oh, you want to kill anybody for it. oh, je gaat mensen zelf vermoorden daarvoor. Covetousness. Dat is hebzucht. When you come up higher, Wanneer je hoger opkomt, when you become a child of the living God, wanneer je een kind wordt van de levende God, money answers to you. dan zal geld gaan antwoorden naar jou. It's something that doesn't control you. Het is iets dat jou niet gaat controleren. It's something that is necessary for the things that needs to be done. But it's not the thing that will come between you and the love of Jesus Christ. Geld is iets wat nodig is om de dingen te betalen en zo te doen, maar het is niet iets wat tussen jou en Jezus Christus moet komen. You will know it from the Christians. Je zal het weten van de christenen. How they talk. Hoe ze praten. When they struggle with giving. Wanneer ze strijd hebben om te geven. When they struggle with buying things for other people. Wanneer ze die strijd hebben om dingen te kopen voor andere mensen. You will see those who are changed. Je ziet degenen die veranderen. When they make the restitutions. Wanneer ze die restitutie That maken. will cost them money. Dat hun geld gaat kosten. That is enough to tell you. Dat is genoeg om jou te vertellen. That man, that woman has changed. Dat die vrouw, die man is veranderd. Nobody does restitution that will cost you money except your mind, your affection has been up there. Niemand doet die restitutie die jouw geld gaat kosten, alleen maar als jouw gedachte daar boven is. 3 weeks ago, there was a sister who wrote me, sent me an app. 3 weken terug was er een zuster die een app She stuurde said, naar mij. Pastor, I was praying somehow. The Lord put it in my mind. I did some things I did some 14, 15 years ago. Die zei van, ik was aan het bidden, pastor, en God zette gewoon in mijn gedachten van een paar dingen die ik vroeger zo deed. I was living in so country and I came to Holland here. Ik was aan het wonen in die land en ik kwam hier naar Nederland. And I was doing some job like a teacher and all that kind of a thing. En ik was een baan aan het doen, zeg maar, als een onderwijzer en zo. And somehow I deceived the company, the school. En ik heb die school, zeg maar, because I took some days, about 3 months to come to Holland, and I was still getting money being paid to me. Ik heb die school eigenlijk bedrogen en nog steeds werd er geld, zeg maar, naar mij toegestort. And she wrote me and she said, Pastor, this is my situation. En ze zei van, hey pastor, dit is mijn situatie. What do I do? Wat doe ik? I said, the same God who reminded you will tell you what to do. Dezelfde God die jou gezegd heeft wat er is gebeurd in de tijd, die zal jou vertellen wat te doen. Full stop. Dat is het, I didn't go into Bible, this, that. I said, if God reminded you, He wants to deal with that. You, 2 of you can settle it. Als God jou herinnerd heeft wat er je gedaan hebt, dat Hij zal jou vertellen. Dus jullie 2 gaan het regelen. And the next 3 days she came back with WhatsApp. In de volgende 3 dagen kwam ze terug met die WhatsApp. Pastor, I have calculated it. Pastor, ik heb het allemaal berekend. And I've read Numbers chapter 5 and said, Bible said I should put the 5th part. En ik heb nummerie hoofdstuk 5 gelezen en de Bijbel zei ik moet de 5e deel geven. I said, is that what God tells you? Ik zei van, is dat wat God jou heeft verteld? That's between the 2 of you. Dat is tussen jullie 2. And before you present your proposition, Voordat je kon she gave God some certain amount of money. Heeft ze God een bepaald bedrag gegeven. Unprepared. Onvoorbereid. That is the heart of people who are no longer covetous. Dat is het hart van mensen die niet meer die hebzucht hebben.
You cannot do such restitution Je kan zulke restitutie niet that doen. comes suddenly. Die zomaar opeens opkomt. And when you are about to give it, your hand is not shaking. En wanneer je het gaat geven, je hand niet gaat trillen. It's because you are dead to the things of the world. Het is vanwege dat je dood bent voor de dingen van de wereld. And that shows that God is using me to change lives in His church. En dat betekent dat God mij gebruikt om leven te veranderen in deze kerk. Few months ago, Een paar maanden terug, a brother he said, een broeder ook he nog. said, I have so and so house, and I know for years I was not paying anything. Die zegt van, ik heb zo en zo een huis en ja, ik ben er niet niks aan het betalen. And he said, I'm going to the belasting. En die zei van, ik ga naar de belasting toe. Let him check it out again. Laat weer checken. And he said, Pastor, En die zei, pastor, it's going to cost me money, het gaat me heel veel geld kosten. but I'm ready to pay it back to the Maar belasting. ik ben klaar om het terug te betalen. Give Jesus a round of applause. Geef Jezus een applaus. That is Christianity. Dat is That Christus. is setting your mind on things of Dat God. betekent je gedachten zeggen. Nobody does such restitution that God will not remember you. Niemand die kan die restitutie doen dat alleen maar dat God jou herinnert. You're saying, I desire relationship with God, that money that will put Satan to run away from you. Als jij zegt je verlangt naar die fellowship met Christus, dan zal God jou daarmee gaan helpen. The people of the world will say, are you stupid? De mensen van de wereld zullen zeggen, ben jij gek? To pay back 3,000, 4,000 to belasting because who is your pastor? What's going on to you? Are you blind? Are you deaf? Are you dumb? Ben je gewoon gek geworden? Als je 4.000 euro gaat terugbetalen aan de belasting, ben je gek, dom of zo? You say, no, Dan zeg je nee. you don't know where my heart is. Je weet niet waar mijn hart is. And where my heart is, En waar mijn hart is, that's where my treasures are. daar is mijn Praise the Lord. That is Christianity. Dat is Your Christus. bank account is booming there because of God. Je rekening die gaat er helemaal omhoog, want het is vanwege God. You say, I want to keep 3,000. Je zegt, ja, ik wil die 3000 behouden. And one day, En op één dag, you find out that 3,000, you don't know what you did with it. je weet niet eens wat je hebt gedaan met die 3000. Since you have been cheating the belasting, what have you done with the money? Nothing. Sinds dat jij die fraude hebt gedaan met de belasting, ja, wat heb je dan gedaan dan met het geld? But now, Maar nu, God is settling you with Himself. God is jou eigenlijk alles aan het regelen voor jou tussen hem en Because hemzelf. one day, Vanwege één dag, you want to challenge Satan. dan wil je de Satan uitdagen. And he's very good with that. En hij is goed And daarin. he said, which Christian are you? En die zei van, welke christen ben jij? Haven't you heard about restitution? Heb je niet gehoord van restitutie? Immediately you can't bind him anymore. Oh, direct kan je hem niet meer binden. Restitution Restitutie. is easy to do when you're not covetous. Het is heel makkelijk om te doen wanneer je geen hebzucht hebt. Paul says, Colossians, Paulus zegt, for me to see you are risen, voor mij om te zien dat je opgestaan bent, deal with these things. reken af met dit soort dingen. For which things say the wrath of God cometh on the children of disobedience. This means that when you will sin, God will allow that thing to destroy you. That's the wrath of God. Dat is de toorn van God. God die kan het toestaan om het te laten gebeuren. What do you deal with? Wat reken je mee af? 1. In verse 8. In vers 8. Put off. Everybody say put off. Put off. There was a man in this country, Er was een man in dit land. a musician. He has a, he was well known. His music is Yas and Yasa. Een muzikant. Zijn muziek is... I think it's in the 90s. Ik denk in de 90 Yes. jaren. How many of us have heard that musician still before? Yas and Yasa. Van jas aan, jas uit. You guys are not wrong. That's good. The Bible says that there's a time to Yas out and Yas aan. De Bijbel die zegt, er is een tijd van jas uit en jas aan. Like I see some of you are putting Yas aan. Zoals ik sommige van jullie heb gezien die jas aandoet. That means Jenny, Sister Rosette, and Christine must look into the coldness of this place. Dat betekent dat zuster Jerry en zuster Christine moeten kijken voor de koudheid die hierin komt. It says anger. Hij zegt dat die toorn. If you are risen with Christ, you don't allow that to happen anymore. Als je opgestaan bent met Christus, dan laat je dat niet meer toe. What is anger? Wat is die boosheid? Anger is, you are angry because you feel that
you were wrongly treated. That's why you are angry. Je bent boos omdat je voelt dat je verkeerd behandeld bent. When your mind is set up in heaven, Wanneer je gedachte daar gezet is in de hemel, you begin to be like Jesus. dan word je als Jezus. When you are treated wrongly, Wanneer je verkeerd behandeld wordt, he will remind you, I was treated wrongly, my son. hij zal je herinneren dat ik verkeerd behandeld werd. But see me now. Maar kijk me nu, I'm sitting with my father. ik zit met mijn vader. When you deal with your situation, Wanneer je met je situatie afrekent, in my name, in mijn naam, I will help you. dan zal ik je helpen. You will overcome the pain, Je zal die pijn overwinnen. and I will take you to sit with me. En ik zal je meenemen om met mij te zitten. That is Christianity. Dat is christen zijn. Wrath. Woede. Wrath is the one that is higher than anger. Een slechtheid is degene die groter is dan boosheid. Anger is, why are you talking to me like that? Who are you? Toorn is degene die dat zegt zo van, wie ben jij? Wat moet ik dat doen? And the wrath is, boom. En de toorn is bam. That's the difference. Dat is het verschil. Malice. Slechtheid. Said Christians will not have to have malice anymore. Christenen die hoeven die slechtheid niet meer te hebben. What is malice? Wat is slechtheid? You don't greet somebody who offend you. Je groet iemand niet die jou slecht doet. You don't talk with them. Je praat niet met You ze. don't sit with them. Je zit niet met ze. People, heaven is holier and costly more than that. Will you want somebody to take your place because you will say, you don't know what he did to me, I will not say good morning to her. What is good morning? De hemel is kostbaarder dan dat. Denk je dat er iemand zoiets doet tegen jou en je gaat niet groeten? Wat is goedemorgen? If your mind is in the things of heaven, Als je gedachte in de dingen is van de and you are hemel going there, en je gaat daar, you will say anything that will come between. It's not about the people. het gaat niet over de mensen. It's not about what they think. Het is niet wat ze It's doen. about you. Het gaat over jou. You don't want to go to hell. Je wilt niet naar de hel. You don't want to sin against God. You don't want God to be angry over you. That makes you to say, yesterday I'm sorry for what I did. It's not because of Him. It's because of your Lord. Het is niet vanwege hem, maar het is vanwege de Heer. So greet one another. Dus groet elkaar. Forgive one another. Vergeef elkaar. That is what Christianity is all about. Dat gaat het over als christen zijn. Otherwise we close churches and stay at home. Anders kunnen we de kerken sluiten en thuis If blijven. we cannot deal with these little things, Als we met deze kleine dingetjes niet kunnen the dealen. next thing is blasphemy. Het volgende punt is laster. You talk against God. Je praat slecht tegen God. You say things and you laugh even when other people say it. Je zegt dingen en je lacht zelf wanneer andere mensen het zeggen. They say, where is God? Dus we zeggen van waar is God? When the children are dying in Africa, Wanneer de kinderen daar sterven in Afrika. and they are saying it in your place of work, En ze zeggen het in je plek van werk. and you're laughing. En jij lacht. Don't say Ja, that. maar ja, dat zegt dat niet. You are blaspheming. Ja, dat is laster. You are part of it. Je bent deel daarvan. And he said we should not do that. En hij zegt van je moet dat niet doen. Feel the communication out of your mouth. Schandelijke taal uit je mond. There are Christians when they talk, you say, what is wrong with this one? Ja, er zijn christenen die als ze praten, dan denken van, wat is er met deze persoon? They use F-word. Ze gebruiken F-woord. They use B-word. Ze gebruiken de They use D-woord. Z-word. Ze gebruiken de Z. Everything. Elke woord. There's nothing that can make people happy the way you talk. Er is niks wat mensen blij kan maken op de manier waar je praat. The Bible said, put those things away. De Bijbel die zegt, zet die dingen van je af. Feel the communication. Dat is schandelijke communicatie. Those children in your workplace, in your school place, you don't stay there with them. You don't want to listen to what they are saying. Die kinderen daar op je schoolplek, je wilt toch niet bij ze blijven als ze zo praten? It is filthy. Het is vies. Don't destroy your life for that. Verwoest je leven niet vanwege dat. You are a child of the Almighty God. Je bent een kind van de Almachtige God. You are setting your affection above. Je hebt je affectie en je bedenkingen gezet. And very soon you will see the power of God in your life. En heel snel zie je de kracht van God in je leven. And you will know you are different. En je zal weten dat je anders bent. Even your friends will know you are different. Zelfs je vrienden zullen weten dat je anders bent. Your husband will know you are different. Je man zal weten dat je anders bent. Your children will know you are different. Je kinderen zullen weten dat je And they anders will be bent. different. En zij zullen anders zijn. Because they never heard that word in the home. Want zij hebben nooit die F-woord gehoord in het huis. So for them it's strange to use F-word in the school. Dus voor hun is het raar om die F-woord te gebruiken in de school. You never use dirty words. Je gebruikt geen vieze woorden. Telling your husband you are a fool. Om je
tegen je man te zeggen, That's filthy word. dat is een vieze It woord. will take you to hell. Het neemt je naar de hel. I'm telling a woman you're stupid. En die man die zegt van vrouw, je bent dom. That's filthy word. Dat zijn vieze woorden. It comes from the flesh. Het komt van het vlees. Put it to death. Dood dat. Let's become Christians. Laten we christen worden. I don't know how much I can say this. Ik weet niet hoeveel en hoe vaak ik dit moet zeggen. Listen to me, church. Luister naar mij in de kerk. I'm a good student of Revelation, the Bible, the book of Revelation. Ik ben een goede student van het boek van Openbaring. And that book controls me a lot. En dat boek die controleert mij heel veel. The next thing that controls me Het volgende dat mij controleert is the history is de geschiedenis of Israel. van Israël. When I gather these things together, Wanneer ik die dingen bij elkaar samenzet, I'm telling you, dan vertel ik u. if care is not taken, if care is not taken, Als het niet gebeurt, we're going home in 2017. dan gaan we naar huis in 2017. Als we niet opletten. That's my wife there. Daar is mijn vrouw daar. When did I tell you that? Wanneer heeft ze dat verteld? Gisteren. I repeat. Ik herhaal. There are things, you know me, I don't jump. I'm not saying it will happen or it will happen, but I'm telling you, Ik zeg niet dat het gaat gebeuren of gaat niet gebeuren, maar ik vertel u, it may happen. het kan gebeuren. We are going home. Wij gaan naar huis. I don't know about you. Ik weet niet over u. Jesus, before the end, I'm not prophesying it, I'm not saying that what I'm saying is correct, but when I told you I'm a good student of Revelation. Ik profeteer niet, maar ik heb u verteld, ik ben een goede student van Openbaring. If you listen, in this church, In deze kerk, we don't useless time for drama. wij hebben verwist geen tijd voor drama. Have you ever seen me as children, people come to me dancing and drama? I don't waste time for drama. Ik verspil geen tijd aan drama. I don't waste time for the things the people, you see them coming to dance with the steps of Michael Jackson in the church. That is not in this ministry. In deze bediening heb je dat niet, dat mensen dus komen dansen met de stappen van Michael. Every single opportunity I have, I cry. Elke kans dat ik krijg, dan... I don't waste time for the things I see now in churches. Ik verspil mijn tijd niet voor de dingen die ik nu zie in kerken. Pastors are not preparing people. Pastors, voorgangers, die bereiden hun mensen niet voor. Church now is a place of social. Kerk nou is een plaats voor sociaalheid. I see those things in Facebook. Ik zie die dingen in Facebook. People dancing Michael Jackson dance step Mensen die dansen Michael Jackson stappen. when the clock is ticking. Wanneer de klok blijft tikken. You remain here when the church is gone, you are finished. Je blijft hier wanneer de kerk gaat en dan ben je klaar. You can handle the Antichrist. Je kan die antichristus niet handelen. The Bible calls him son of perdition. De Bijbel die zegt dat hij een zoon is van verderving. What does that mean? Wat betekent dat? Son of Satan. De zoon van Satan. Just like we have son of God. Zoals wij de zoon van God The hebben. world refused and rejected him. De wereld heeft hem The afgewezen. son of Satan will come. De zoon van Satan die zal komen. Do exactly opposite of everything Jesus did. En die zal alles net tegenovergestelde doen van alles wat Jezus heeft He gedaan. will kill people. Hij zal mensen vermoorden. You cannot handle it. Kunt u niet aan. Go and read the Revelation. Ga en lees And Openbaring. what is about, I'm telling you, if care is not taken in 2017, the sky will be open. You don't know how to pray every night because I want to be ready. Get ready. Do not allow little filthy things, anger, hatred, immorality to take you away. You will be in hell for 3 billion years. You will be in hell for 60 billion years. What does that mean? Wat betekent dat? You know what is sextillion? Weet u wat betekent sextilliard? Sextillion is, when you write 100, it's only 2 no. Je kan het niet eens opschrijven. When you write 1000, it's 3 no's. Als je 1000 opschrijft, dan is het 3 nullen. Sextillion. 6 triljoen. That's 36 zero. Dat is 36 nullen. Zeg You are maar. just starting.
dan You are just beginning. je bent gewoon aan het begin. Because in eternity, Want eeuwigheid, there is no date. er is geen datum, There is no time. er is geen tijd. You are forever doomed. Dan ben je gewoon voor In altijd the lake klaar. of fire. Daar in die helvuur. God is not kidding. God die maakt geen grapjes. That's why Paul says, put those things off. Daarom zegt Paulus hier, zet die dingen neer. And I'm begging you today, En ik smeek u vandaag. put those things off. Zet die dingen neer. Don't destroy yourself for only 80 years you'll be in this life. Even when you're 80, somebody will be helping you to walk. Is that why you want to get everything and lose your soul forever and ever and ever and ever and ever in sun for fire? Wil jij je ziel gaan verliezen voor de dingen van de wereld, voor eeuwig en eeuwig en eeuwig in vuur? Jesus said, where there wondereth not, there's no love in hell. Jezus die zei, er is geen liefde in de hel. There's no God in hell. Er is geen God in de hel. That's why hell is terrible. Daarom is de hel. There's no mercy in hell. Er is geen There's no genade. forgiveness in Er hell. is geen vergeving. in hel. Jesus died for you. Jezus is gestorven voor u. To him. Ren naar hem Today, vandaag. you will escape Je zal dus vluchten. the wrath of God. De toorn van God. Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deed. You said, I've been born again, and you're still lying. Lieg niet Paul tegen- says, you have put off the old man. Paulus zei, je hebt die oude man weer aangedaan. What is lying? Wat is liegen? Lying because you are proud. Liegen omdat jij heel trots bent. What is lying? Wat is liegen? You want people to hold you in high esteem. Je wil dat mensen jou echt maar heel hoog houden. What is lying? Wat is liegen? You want people to respect you. Je wil dat mensen je respecteren. That's why you lie. Daarom lieg je. But the Bible says we don't lie to one another. Want de Bijbel zegt, je liegt niet tegen elkaar. If you have lied to anybody in this church Als je hebt gelogen tegen iemand hier in de kerk, today, vandaag, call that individual. roep die persoon My sister, I'm individueel. sorry, I told you I was so that's not who I am. Mijn zus zegt, sorry dat ik dat heb verteld. Dat is niet wie ik ben. That's the beginning Dat is het begin of your transformation. van jouw helemaal transformatie. Don't pray, I want to change. You fast, you pray. Listen to me. Why you are not changing? God, there are things you have not settled. Je gaat niet bidden van ik wil veranderen en zo. Er zijn bepaalde dingen waarom je niet verandert. Omdat je het niet hebt afgerekend zelfs. Een van die dingen Is that you falsify your papers and documents. is dat je je papieren hebt vervalst. And it doesn't bother you. En dat maakt je niks uit. And they will take you to hell. En dat zal je meenemen naar de hel. We stand against you in hell. En het zal tegen je staan in de hel. The name you are calling yourself is not who you are. The place you are calling from is not where you are going. Lie not to one another. And you feel formed in taxes. You will get money from tax, but you are not having a relationship with God. Al die gegevens die je hebt gegeven, zijn niet jouw echte gegevens. Niet jouw echte naam, niet jouw echte plek. Dus dat zijn dingen die jou weer gaat terugkomen in de hel. This is Christianity, people. Dit is christen zijn, And mensen. I thank God that I love this one. En ik dank God dat ik van deze hou. Many people will like the ones that will tell them how to make money, but this one, I hold on to this one. Vele mensen die houden van wat hun vertelt om geld te verdienen, This maar ik hou van deze. is the real life of a Christian. Dit is het echte leven van een christen. When you will never lie for anything. Wanneer je nooit zal liegen voor niks. Even if you make a mistake, Zelf als je een foutje maakt. you correct it with your father. Direct maak je het goed met je vader. And the blood of Jesus cleanses En you. het bloed van Jezus die maakt je schoon. Don't lie. Lieg niet. Well, you know why you lie? Weet je waarom je You liegt? say, I'm afraid of you. Je zegt, ik ben bang voor jou. And I'm not afraid of God, but please, I'm afraid of you. That's why I'm lying. That is what you're doing. Ik ben bang van jou en ik ben niet bang voor God. Ja, ik ben bang You voor are jou. hurting God. Je doet God pijn. Because you belong to Satan, because he's the father of all liars. That's what the Bible calls him. He is the father of all liars. And you come to church, you will say, God is my father, Jesus is my Lord. No! Satan is your father because of the liar. Omdat Satan is je vader, omdat je liegt. Hij is de vader van alle leugenaars. Dat is wat de Bijbel zegt. What is lying? Wat is liegen? It is to pretend. Het is om te doen alsof. So not sometimes you lie with your mouth. Het is niet soms dat je liegt met je mond. With your body language. Ja, je liegt met je lichaamstaal. Who did that thing? Hoe heeft dat gedaan? You use to cover it. You are lying so to say, I did it. Jij hebt het gedaan. What is lying? Wat is liegen? Lying is to pretend, like I said.
Mensen die gewoon doen alsof. What is lying? Wat is liegen? Lying Liegen. for you to admit what is not correct to be correct. Is voor jou om te accepteren wat is niet goed gegaan, dat het goed maakt. Don't lie to one another anymore. Lieg niet meer tegen elkaar. In any form, in any shape. In geen enkele vorm. Because you are renewed. Omdat je nieuw bent. In verse 10. In vers 10. And have put on the new man. Everybody said new man. Nieuw man. Oh, if you really know what this one means. Als je echt weet wat dit betekent. Which is renewed in the knowledge after the image of him that created him. After the image of him that created him. Overeenkomstig het beeld van hem die hem geschapen heeft. Look up here, people. Kijk even op, mensen. I want to pay attention. Ik wil dat u aandacht If besteedt. there's anything you can get, or anything you have to hold on to this, I'm telling you. Als er iets is waar je aan vast moet houden, hou aan deze vast. It says, to the image of him that created him. Hij zei naar de beeltenis van hem die hem geschapen After heeft. the image. Overeenkomstig het beeld. Genesis chapter 1 verses 26 to 27 says, Genesis 1 vers 26 tot 27 zegt. 26 says, let's make man in our own image, in the likeness of our image. In 26 zegt, laten we mensen maken naar onze eigen beeltenis. In verse 27 says, God made man in his image. En vers 27 zegt, God heeft de man gemaakt naar zijn eigen beeltenis. And it was so. En het was zo gebeurd. Until sin came. Totdat de zonde binnenkwam. The image of man was impure. De beeltenis van de mens The image of man was deformed. De beeltenis van de mens was helemaal gedisformeerd. And that image En die beeltenis is the glory of God. is de glorie van God. The Bible says all have sinned and come short the glory of God. De Bijbel zegt, allemaal hebben ze gezondigd en ze komen tekort aan de glorie van God. This is not the image of God. What she has here. This skin. Deze huid is niet de beeltenis van God. That thing is dust. Dat is gewoon God aarde. has no skin, has no flesh. God heeft geen huid, geen vlees. This thing is just dust. Het is gewoon aarde. It's immaterial. Het is gewoon geen materiaal. And God used material and immaterial things to form the man. En God heeft die immateriële dingen met materiële gebruikt om de mens te vormen. The image of man, the image of God in man, De beeltenis van God in de mens is the glory of God. is de heerlijkheid van de Heer. For 4,000 years, Voor 4000 jaren. man lost that glory. Mensen hebben die glorie, die heerlijkheid verloren. The glory of man could not be retained anymore because it has been fallen. Die heerlijkheid van de mens kon niet meer worden behouden omdat ze gevallen zijn. Animal cannot change it. Dieren kunnen dat niet veranderen. Relationship with anything in the world could not change it. Relatie die kon het niet veranderen. Religion could not change it. Religie kon het niet veranderen. But praise the Lord. Maar prijs de Heer. When the second Adam, Maar wanneer de tweede Adam, Jesus Christ, Jezus Christus, came back 2000 years ago, die 2000 jaar terug is the gekomen, image of man heeft changed. die hele beeltenis van de mens The veranderd. glory of God De heerlijkheid van de Heer, returns to you. die kwam terug naar u. The power of De God, kracht van God, the likeness of God de gelijkenis van de Heer, comes to you. die kwam naar u. We may not see that, We hebben dat niet gezien, but demons see it. maar demonen die zien We het. may not see that, Wij zien het misschien but niet, Satan sees maar that. Satan ziet dat. We may not see that. Wij zien het misschien niet. Witches and wizards they see that. Heksen en tovenaars We may zien not see dat. that. Wij zien het misschien Occultic people see that. niet. Occulte mensen zien het. We may not see that. Wij zien het misschien niet. Spiritual people see that. Christelijke mensen Praise zien the het. Lord. Prijs de Heer. Listen, Luister, I have people, ik had de mensen. and I have people in the prayer warriors that can testify to what I'm telling you. Ik heb mensen in de gebedsteam die dat kunnen getuigen. We have image of God. We hebben die beeltenis van God. The image of God. Die beeltenis van Right now God. I'm talking to you. Nu dat ik met u praat. With your naked eye, Met uw naakte ogen. you are seeing a man wearing pink and blue color rioting. Een man die gewoon veel kleuren aan heeft en zo. That's what you see. Dat is wat u ziet. That is, if a spiritual person sees you, Maar als een geestelijke persoon u ziet, you have been
glorified in the real thing, the way God did it before, because of Jesus. Dan zien zij die heerlijkheid van God, wat ze gedaan hebben voorheen, dezelfde als bij Jezus. The first Adam destroyed the image of God. The second Adam came and repaired it. When you receive Jesus and you have your affection in things above, you begin to shine. De eerste Adam die kwam en die heeft het allemaal verwoest. En die tweede Adam die kwam en die heeft het allemaal gerepareerd. En nu ga je dus schijnen. I know what I'm saying. I don't know about you. Ik weet wat ik zeg. Ik weet niet over u. I have come to know that this image of God is so glorious. Ik ben gaan begrijpen dat deze beeltenis van God is zo heerlijk. As a deliverance pastor, als een bevrijdingspastor. I have seen demons describe how they see me in my counseling room there. Ik heb gehoord de demonen mij beschrijven daar in die raadskamer. Every one of them. Elk van hun. You have light around you. Je hebt licht rond u. And the light is so glorious. En die licht is zo heerlijk, zo mooi. There's no any form and shape of darkness. Er is geen enkele vorm van duisternis daar. That is around a real born again woman or man of God. Die rondom een echte vrouw van God is, die aan God gebonden is. When you're walking on the street, Wanneer je daar loopt op straat, the first thing they see is the light coming from your heart. de eerste wat ze zien is het licht die komt uit je hart. We will not see it, Wij zullen het misschien niet zien, but witches and wizards see that. maar heksen en tovenaars die zien dat. It comes out. Het komt eruit. Last Sunday we were there. Afgelopen zondag waren I we daar. appeared in the spirit Ik ging dus in de geest verschijnen. to this witch woman, Tot deze heksenvrouw. and she saw me in glory. En zij zag mij in mijn heerlijkheid. Because I went there to deliver somebody she has bound right there in this room. Want ik ging daar om iemand te bevrijden en zij sprong. That is the image of God. Dat is de beeldenis. When I finished everything with her, Toen ik klaar was met alles, I was going. was ik aan het gaan. And she said, Pastor, En ze zei, pastor, you are walking away. u loopt weg. But I see light. Maar ik zie licht. Doing like that. Die blijft zo doen. Doing like that. Die blijft zo doen. That was my heart Dat was mijn hart. beating. Die was aan het Give Jesus a round of Geef applause. Jezus een- That is the image. Dat is de Go beeldenis. back again in verse 10. En vers 10. And have put on the new man. En Hallelujah. dat u de nieuwe mens bekleedt. Which is renewed in knowledge. You see, I told you about knowledge. Ik heb u verteld over kennis. After the image of him that created him. Overeenkomstig het beeld van hem die hem geschapen heeft. I pray for somebody in this church who says, from my head to this place is light. From here down is darkness. That is not the perfect image of God. Ik heb met iemand gebeden en die zei van ik zie van boven naar de helft toe zie ik licht en daarna de donker. Dat is niet de beeld. And I keep praying and praying and praying, and eventually the darkness went away and he was surrounded with light. Praise the Lord. The image of God came back again. De beeldenis van God die kwam weer terug. Nadat ik zo gebeden heb, ging die duisternis weg en kwam er licht aan. You don't know what you have. U weet niet wat u hebt. It is glorious. Dat is de heerlijkheid. I see you wearing yellow, Ik zie dat u geel black, hebt, zwart, pink, paars. but let me tell you, Maar laat me u vertellen, if you are born again, als u wederom geboren you are bent, shining like light. dan bent u echt aan het schijnen als licht. The glory of your Father has come back. De glorie van uw vader die is teruggekomen. He said the image of God. Hij zei de beeldenis So the van image God. of God is glory. Dus de beeldenis van God die is verheerlijkt. That's what has returned back to you because you received Jesus. Dat is wat terug is gekomen naar u omdat u Jezus hebt geaccepteerd. And you can do that when you put away all these things. En je kan dat doen wanneer je al deze dingen wegzet. Finally, we go to the next one, then we're done. Als laatste gaan we dus In naar verse 18. vers 18. Also in verse 18, it tells us not to quarrel with, no more quarrel with one another again. Die vertelt ons hier om niet meer ruzie te maken met elkaar. How do we relate with one another? Hoe relateren we met elkaar? Wives, submit yourself unto your own husbands, Vrouwen, wees uw eigen mannen onderdanig. as it is fit in the Lord. Zoals het behoort in de Heer. The Bible says here, De Bijbel die zegt hier, if you are risen with Christ, als je bent opgestaan met Christus, you will, one of the things we will see about you as a woman is submission. een van de dingen dat we zullen zien bij jou als vrouw is nederigheid. And in submission it says, as it is fit in the Lord. En nederigheid is zoals het betaamt in de Heer. That place demands that a woman submit to their own husbands.
Die plek hier, die zegt, die bevel dat je het zo doet. So, a woman of God Een vrouw van God, submits to her own husbands and the church. die is nederig aan de eigen man in de kerk. It doesn't mean that you submit to every man on the street. Betekent niet dat hij nederig moet zijn tot elke man op straat. You say, I'm a woman, so every man, you say, God bless you. God bless you. No, that's not what he said. To your own husbands. Je zegt niet dat je bij elke man moet je gaan zeggen, God zegen, God zegen. Nee, alleen maar aan je eigen man. As fit in the Lord. Zoals het betaamt in de Heer. So what is that saying? Dus wat zegt het? He said, you are not doing that for him. Die zegt van, je doet dat niet voor hem. He's a crackhead. Het is een moeilijke situatie. He's a crackhead. Junkie. Het is een junkie. He has nothing. He has no job. Hij heeft geen baan. You submit to that man. Je gaat nederig zijn tot die man. Not to him. Niet aan hem. You're doing it to Jesus. Maar je doet het voor Jezus. That's why. Dat is waarom. You are a different woman. Ben jij een andere soort That's vrouw. why. Daarom Satan cannot touch you. kan Satan jou niet aanraken. That's why. Daarom Sicknesses cannot come near you. kan ziektes niet dicht bij That's je komen. why. Daarom Your home is protected. is je huis beschermd. Because when you submit to that man, not him, I keep saying this is a crackhead. Want vanwege van, als je jezelf nederig stelt op die man, niet hem, want hij is gewoon een junkie. What makes Jesus Lord Wat de Heere Jezus Lord heeft gemaakt, is that you recognize the order he has placed. is dat je de orde dat hij geplaatst heeft, herkent. And when you submit to that man, En wanneer je je nederig stelt onder die your man, name is written in the book of life. dan is je naam daar geschreven in het boek van leven. What is submitting to this man? Wat betekent nederig zijn tot deze man? Not because he said, go and buy the cigarette and run around to buy the cigarette. You will not do that. Niet dat als hij zegt van, ga sigaretten kopen voor mij en jij gaat rennen en sigaretten halen. He said, give me money now. I want to, oh, I died. Give me money. You know, he said, if you want to die, I will bury you. Jezus gaat zeggen, ja, je kan doodgaan en we zullen je begraven. And he wants to raise his hand. You say, in the name of Jesus, and your hand will be there. Hij wil je slaan en dan zeg je in de naam van Jezus en dan blijft zijn hand daar. That's why many women you have no power because your mouth has taken your power. Daarom heeft vele vrouwen die kracht niet, want je mond heeft je kracht overgenomen. You don't know the power of God. Je weet niet de kracht van God. You beat me, I beat you back. You fight, all your power is gone. Je bent aan het vechten en dan is al je kracht weg. Je hebt nog geslagen, ik slag terug. And nothing changes. En niks verandert. But when you submit to God, Maar wanneer je je nederig stelt tot God, oh, you are a power machine. oh, dan ben je echt een machine van kracht. You don't know God. Je kent God niet. You don't know the power of God. Je kent de kracht van God niet. Ask me, I will tell you. Vraag me en ik zal je I vertellen. have experienced God's power. Ik heb de kracht van God ervaren. In that same room I'm telling you. In diezelfde kamer dat ik je vertel. Last week I made a witch blind. Just by saying I commanded to be blind and she was blind. Afgelopen week heb ik een heks blind gemaakt. There. Alleen maar om te zeggen, je wordt blind en daar is blind. We have 9 people there to witness it. Er waren zeker 9 mensen daar die hebben het getuigd. I didn't have to struggle. I just came because the witch was making noise and doing everything. I said, repent, take Jesus. I said, did you want me? I said, you know what? I placed my hands, I commanded to be blind. And for the past 15 minutes, it's just like that until I reversed it. Power! Dat is de... Who is that man that will slap you when you're a woman of God? You have power. Want wie is die man die jou gaat slaan is wanneer je een vrouw van God bent? Je hebt die kracht. Submission Nederigheid to that man naar die man. will give you your authority. Die geeft jou jouw autoriteit. The demon in your husband, 2 things will happen. It's either he runs away or he will change. Die demon in je man, die kan alleen de 2 dingen doen. Die zal wegrennen en of die gaat veranderen. You cannot fight demon with anger. Je kan de demon niet bevechten met boosheid. It is by submitting to God. Dat is door nederigheid te stellen You aan have God. control of nature. Je hebt controle over natuur. I'm telling you, Ik vertel u. everything about is weapon. Alles daarover is een wapen. I can kill it. I can kill a witch with just ordinary my hand. Je kan een heks echt vermoorden alleen maar met mijn hand. Ask the people in prayer warrior. Vraag de mensen van de That's gebedsdienst. what you get when you set your affection on things above. Dat is wat je krijgt wanneer je je affectie, je bedenkingen zet over de dingen van God. Let me tell you one thing I did. Dan moet ik vertellen over iets dat ik heb gedaan. Because I've come to a point I tell God, I say, God, I'm coming to your throne. Want ik ben op het punt gekomen dat ik zeg, God, ik kom naar uw troon toe. I don't know if you've got it to that level.
Ik weet niet of ik tot dit niveau ben gekomen, And I know it. maar ik weet Just het. like I tell people, I'm coming in the spirit to fight. Zoals ik zeg tegen de mensen, ik kom in de geest om te And I vechten. went there En ik ben daar gegaan. and I touched the throne. En ik heb die troon aangeraakt. I'm no longer a natural man. Ik Praise ben God. niet meer een natuurlijke man. It is submission. Het is die nederigheid. 3 days ago, 3 dagen it terug was a Friday morning. was een vrijdagmorgen. God says, you are a general. God die zei van, je bent een I generaal. have made you a general Ik heb jullie een generaal. Ik heb in the jullie army of the Lord for these last days. Ik heb jou een generaal gemaakt in het leger. I was tempted to tell my wife, I said, okay, let me make it as a surprise to everybody. Laat me het maken als een verrassing voor iedereen. When you set your affection on heaven, Wanneer je I don't know how I can tell you what I'm telling you. Ik weet niet hoe het You will never be natural again. Je zal nooit You will never be natural again. The Bible says, where there is the word of a king, there is power. De Bijbel zegt waar het woord van de koning is, daar is kracht. And the Bible says, and who shall say to him, what doest thou? En wie zal zeggen tegen hem, wie bent u? When I read that place, Wanneer ik die plek heb I went back and gelezen, read it again. ik ben teruggegaan, ik heb I went back and read het it gelezen. Ik again. heb het weer I gelezen. command my brain. Ik heb mijn I gedachten. said, receive it. Ik zei ontvangen. I command my heart. Ik heb mijn I hart. said, receive it. Ik zei ontvangen. Where there is a king, there is. Where there is the word of the king, there is power. Waar is de woord van een koning, daar is kracht. Ecclesiastes chapter 8, verse 4. Ecclesiastes hoofdstuk 8 vers 4. That's the bonus for you. Dat is de bonus voor u. When you underline that place, Wanneer je dat plek you daar go for interview, onderstreept, you tell that man, I want a job. If you go for interview, you tell that man, I want a job. They'll say, oh, you want a job? Come, write application. That is what the Bible says. Where the word of a king is, there is what? waar het woord van de koning is, daar is kracht. Je kan naar een interview gaan. Je zegt, je wil die baan hebben. I have made a ring of fire. Ik heb een ring gemaakt Like what I'm doing right now. een cirkel gemaakt van You may not see it, je ziet het but niet, that's fire. maar er is vuur. And I commanded that witch. En ik heb die They heks asked me, bevolen. I said, crawl to the fire. Ik zei, kruip naar het vuur. Crawl there. En die is gaan kruipen daar. And started burning and shouting. En ze begon te schreeuwen. You know our problem? Weet u ons probleem? I have problem controlling people. Ik heb een probleem met mensen te controleren. God has problem controlling people. God heeft problemen om mensen te controleren. But demons are easy to control. Maar demonen zijn heel makkelijk om te controleren. If you tell them to walk out from there, Als je hun zegt, loop vandaar, they walk out from there. dan gaan ze daar lopen. Yesterday, last Sunday, I was telling some people, please come forward and sit down. It took some people 10 minutes to remove where they were to sit down there. And here is a man who challenges the kingdom of darkness. That's man. Dat is mensen. And that's why Satan wants to kill us. Daarom wil Satan ons kapot maken. Because God keeps forgiving us. For them, no forgiveness. Maar God blijft And yet, we are more rebellious than them. en voor hun geen vergevenis. Maar toch zijn wij meer aan het rebelleren dan hun. Like I'm saying here, husband, Zoals ik zei hier, love your wives mannen, heb je vrouw lief. and be not bitter against them.